Brokkelstagiaire bezoekt autobedrijf Van Haren. Veel meer aanmeldingen voor zeepkistenrace. Het is vandaag 6 juni, dit is het Pelemaasjournaal. Donderdag was de landelijke Brokkelstagedag. De Brokkelstage is bedoeld als een snuffelstage waar mensen met een verstandelijke beperking de kans krijgen zich te oriënteren op de arbeidsmarkt. Synthese heeft voor een groep van 16 jongeren van de Vijverschool in Tegelen stages geregeld in de gemeente Horst en Venray. Onder andere de Mukkenstal in Leunen en wethouder Lucien Peters hadden donderdag een stagiaire op de werkvloer. Ook in de werkplaats van autobedrijf Fort Van Haren mocht een stagiaire meelopen, de 16-jarige Ryan. Je bent vandaag op stage hier bij Fort Van Haren in de werkplaats. Hoe vind je het? Leuk. Wat heb je al allemaal mogen doen? De luchtfilter vervangen en oliefilter of oliefilter volgens mij. En de bandenspanning mochten kijken. Wat vond jij nou het allerleukste om te doen? De luchtfilter. De luchtfilter vervangen. Waarom? Omdat het al leuk werk is. Ryan werd begeleid door automonteur Pascal de Klein, die normaal ook stagiaires opleidt. Pascal was zeer tevreden over zijn snuffelstagiaire. De jongen die heeft wel een beetje verstand van auto's. Hij broers die in de auto's zitten, zelf af en toe thuis geklust, kun je ook wel zien. En hij vindt het leuk en dat is het belangrijkste toch? Wat hebben jullie al gedaan? We zijn bezig met een beurt. Luchtfilter heeft hij vervangen. Ik heb me veel dingen zelf laten doen. Duurt allemaal wel veel langer, maar dat maakt niet uit. We hebben tijd zat hier, dus dat scheelt. Met de Brokkelstages wil men bijdragen aan de integratie en participatie van mensen met een verstandelijke beperking in de samenleving. Autobedrijf Van Haren werkt graag mee aan dit initiatief. Op zich vinden we het zelf heel interessant omdat we al jaren stagelopers opleiden. En dit is een geval wat we eigenlijk nog nooit hebben gehad. En ja, het is toch een uitdaging en het is altijd welkom zo. Ryan mocht de hele dag meewerken in de werkplaats. En daarmee kreeg hij een uitgebreid kijkje in het leven als automonteur. En wat zou jij nou het liefste willen worden later? Automonteur. Dat is je grote droom? Ja. De gemeenten Wezen en Venray gaan intensiever samenwerken aan concrete projecten. Het eerste project is de realisering van 4 luisterplekken in Wezen en Venray. Daarom is de gemeente Wezen aangesloten bij de stuurgroep Liberation Route in Venray. Er is een gezamenlijke investering en aanvraag voor het project Liberation Route bij de Euregio Rijn-Maas-Noord gedaan. Het project heet daarom vanaf nu Liberation Route Venray-Wezen. Aanstaande Pinkstermaandag staat Gijsteren weer vol met in elkaar geknutselde voertuigen. Dan wordt de 3e zeepkistenrace georganiseerd. Dit jaar zijn er een stuk meer aanmeldingen dan de vorige keren. We zijn echt heel blij verrast. We hebben dit jaar 26 teams die zich aangemeld hebben. Dus ja, we zijn echt helemaal blij verrast. Vooral wederom een hoop aanmeldingen uit het dorp. Maar dit jaar heel veel buiten het dorp. En ja, dat is natuurlijk mooi. Concurrentie van buitenaf, altijd mooi. Ja. Onder andere teams uit Oerlo, Vierlingsbeek en Overloon doen mee. Het grotere aantal zeepkisten dat meedoet, vraagt wel een professionelere en strakkere aanpak van het evenement. Nou ja, omdat we toch wel schrokken van het aantal aanmeldingen, hebben we wel gezegd, ja, de organisatie moet dit jaar qua timing wat strakker. We willen toch proberen om iedereen om 3 heats te rijden. En dus ja, degenen die meerijden, die zullen in ieder geval mee moeten helpen dat we strak achter elkaar alle zeepkisten mooi van de helling kunnen laten gaan. Wat is er nou zo leuk aan zo'n zeepkistenrace? Ja, vooral toch de sensatie. Ik bedoel, er loopt een tijdklok, loopt ook mee. Het publiek kan meekijken. Dus nou ja, de tijd is natuurlijk leuk. Maar wat vooral voor ons een belangrijk element is de teampresentaties. Voor het publiek worden alle zeepkisten gewogen. Zoals je de zeepkist ziet die hier achter ons staat. Die was vorig jaar een halve kilo te zwaar. Gisteren hebben ze er nogal wat gaten in moeten zagen
om hem aan het gewicht te krijgen. Nou ja, dat doen we met het publiek erbij en dat geeft natuurlijk dat geeft wat sensatie en wat spanning. Alle teams hebben ook een aankondiging moeten maken, dus ze worden ook echt voor het publiek aangekondigd. Om eigenlijk te zorgen dat het zowel voor de rijders, maar ook vooral voor het publiek een leuke middag gaat worden. De teams strijden voor een compleet verzorgde barbecue en een vat bier. Maar het gaat natuurlijk voornamelijk om de gezelligheid. Ai, kapitein! Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Morgen kunt u kijken naar een nieuwe aflevering van Venray van Toen. In verband met Pinksteren is het volgende journaal op dinsdag. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht wordt het circa 11 graden. Overdag is het zonnig met een beetje bewolking. Het kwik loopt op tot zo'n 32 graden. Eerste Pinksterdag is het iets bewolkt en kans op onweersbuien. Het wordt ongeveer 27 graden. Tweede Pinksterdag wordt het met 33 graden erg zonnig, maar is er 's avonds ook kans op onweer. Bedankt voor het kijken. Ik wens u een prettig weekend en graag tot dinsdag.